zoals vroeger een bekende mannequin. Geboren in Amerika, lange tijd in Japan gewoond. Ze heeft Noors bloed. Ze ging naar de Bijbelschool en daar ontmoette ze de liefde van haar leven. Een knappe, jonge Nederlander. En daar trouwde ze mee. En toen ging er van alles mis. Carolyn, goedemorgen bij Hour of Power. Ik vertelde in het nutshell het begin van jouw liefdesleven. Want je ontmoette... Johan, op de Bijbelschool in Engeland. En waarom werd je verliefd op hem? Ja, de kracht die hij had, de doel, de bestemming in het leven, wat hij inderdaad naar streef, dat kwam overeen met mijn eigen doelstellingen in het leven. En wij trouwden, we hebben eerst 2 jaar in Japan gewoond en daar gewerkt. En later zijn we hier naar Nederland gekomen en hebben ook 10 jaar gewerkt voordat Johan ziek werd. Ja. Je hebt nog steeds zo'n mooi accent, vind ik. Zo'n Nederlands-Amerikaans accent, prachtig. Nou, Nederlands is mijn 6e taal, dus wat dat betreft heeft het heel veel andere talen moeten verdringen. Oh ja, welke andere talen? Nou, natuurlijk Japans en Engels, Noors, Frans, Duits en toen Nederlands. Ja, geweldig. Je hebt een ketting om, daar heb ik gefascineerd naar zitten kijken. Mm-hmm. Voordat we over Johan beginnen, wat symboliseert die ketting? Nou, mijn dochter heeft het in Vietnam gekocht en het is parels. En daarin heeft ze gewoon uitgelegd van, mam, dit is wat God gedaan heeft met de tranen in je leven. Hij heeft het omgezet in iets moois. Ja, want, terug naar Johan, wat gebeurde er op een dag? Nou, hij is altijd een hele sterke man geweest. En op een ochtend aan de ontbijttafel merkte ik dat zijn oog half open was. En dat is natuurlijk heel merkwaardig als je niks mankeert. En gelukkig heeft de huisarts hem doorgestuurd voor onderzoeken en de onderzoeken kwamen terug dat er een tumor aanwezig was wat op zijn oogzenuw drukte. En omdat we eigenlijk een hele bijzondere genezing hadden meegemaakt met onze oudste zoon, we dachten dat God op dezelfde wijze zou verhoren. Dus we gingen bidden en in de tijd van gebed, er was niet iets heel open, geweldigs wat we meemaakten, behalve dat God tegen ons zei, blijf heel dicht bij mij. Wat dat betekende voor ons was heel moeilijk te begrijpen. Maar goed, na ongeveer 6 weken heeft de arts besloten om toch de operatie te ondernemen. Maar wij moesten wel eerst de begrafenis van Johan ook klaarmaken, omdat er was geen garantie dat hij door de operatie heen zou komen. Dat is heftig. Ja, dat is heel... Ja, dat spanningsveld tussen gebed en toch niet de doorbraak te ervaren wat je verwacht en verlangt. Hij werd geopereerd. Hij werd geopereerd. En... op zich, de tumor bleek niet kwaadaardig te zijn, dus dat was iets heel positiefs. Hij zakte weg in coma en toen begon de epilepsie. Ik werd gewoon gevraagd om elke dag toch naar het ziekenhuis te komen om met hem te praten, omdat de artsen zeiden dat hij toch mijn stem zou kunnen verstaan en horen. En dus elke dag ging ik naar het ziekenhuis om te lezen, te zingen, te bidden, te huilen, huilen, zingen, bidden. Ja, wat doe je op dat moment? Hoeveel dagen was dat? Na 2 weken was ik ook aanwezig in intensive care toen zijn oog weer open ging. En ik probeerde te zeggen hoe dapper we geweest waren, dat we door het Vallei des Doods heen gekomen waren. Maar toen merkte ik dat er absoluut geen blik van herkenning was in zijn ogen. Dus ja, er is altijd een bepaalde vonk wat je in elkaars ogen kan herkennen. En ik had inderdaad de verpleegster kunnen zijn of de schoonmaakster, maar er was geen herkenning dat ik Caroline was. Ja, na 2 weken kreeg ik hem zo thuis, meer als een autistisch kind, die niet meer wist wie wij waren, de kinderen en mezelf. Hoe ervaar je dat? Dat lijkt me ongekend. Je brengt je man naar het ziekenhuis. En hij komt terug als iemand die, hij kan nog maar 100 woorden spreken. Zoiets, die jullie niet meer kenden. En vreemden. Dat is de spanningsveld van zo'n proces. Is dat op dat moment denk je van, ach, het duurt maar even. Het duurt maar even. En we hadden wel heel veel mensen die om ons heen stonden. Die aan het bidden waren voor het hele proces. Gelukkig wist ik niet hoe lang het proces zou zijn. Ja, en? Hoe lang was het proces? Nou, we zijn in jaar 32 inmiddels. En inmiddels is het zo gebleken dat God elke dag de hoop
en de ondersteuning kan geven wat je nodig hebt. Ja. Niet om alles in één keer weg te nemen, maar voor elke dag de kracht te ontvangen. 32 jaar leef je al zo. Mm-hmm. Ja. Ik kan het niet begrijpen. Nou, en de kunst is inderdaad niet met bitterheid je leven te laten verwelken. De bitterheid kan natuurlijk ook de overhand nemen van, ja, hier heb ik niet voor getekend. Dit is niet waar we onze jonge dromen op gebaseerd waren. En toch hebben we deze dag bereikt, eigenlijk met meer hoop dan ooit. Zo, dat is mooi. Ja. Hoe hou jij dit vol? Want heel veel mensen zouden zeggen, jongens, het is beter om te scheiden, om een nieuwe partner te vinden, om ook een stuk geluk te vinden. Ik stop ermee. Dat heb je niet gedaan. Niet gedaan. Meerdere mensen hebben dit wel gezegd. En natuurlijk in de overwegingen is dat stukje wanhoop af en toe. Van, ja. Ik kan het niet. Ik weet niet hoe het moet. En toch telkens terug te gaan naar Gods woord om te zeggen van, Heer, wat denkt u hierover? En natuurlijk, scheiding, uiteindelijk brengt het een kracht door iedereens leven. Ik bedoel, je wordt zelf niet beter van, omdat je hebt toch een voorgeschiedenis. Johan had ons ook nodig om toch een beetje in contact te komen met zijn vroegere leven. En ook inderdaad visie te geven voor het leven wat hierna zou kunnen komen. Maar elke keer als ik Gods woord opendeed, er was een plekje van vertroosting wat kwam. Ja. En de vertroosting was soms alleen van 's ochtends naar 's middags, soms van 's middags naar 's avonds, af en toe voor de volgende dag. Ja. Maar het was bijna om elke dag opnieuw, zoals je ook inderdaad eet, elke dag om de kracht te krijgen wat je nodig hebt, om toch vanuit Gods woord de kracht te krijgen voor elke dag. Die knappe jonge man waar je verliefd op werd, is nu die grote baard die we net gezien hebben en die grote bos haar, heeft nu een kaal hoofd, ziet er heel anders uit. Hou je nog steeds van hem? Met hart en ziel? Ja, de liefde is een werkwoord. Het is niet iets waar je zegt dat je alleen op emoties kan teren. Maar toen ik ook een beetje met dezelfde spanningsveld zat van, ja, hoe kan je doorgaan met iemand die destijds inderdaad ons en mij niet meer kende, was ook de grote vraag van, hoe kan je liefde aanwakkeren? Omdat hij wist niet meer dat hij van mij moest houden. En ik wist niet of ik van hem kon houden. En God heeft me teruggebracht naar ons huwelijksverbond. Dus het is niet een contract. Een verbond is iets wat we destijds met God gesloten hebben. En het was net alsof God zei van, ja, ik ben liefde. En als je zelf niet meer de liefde hebt, ik heb genoeg om aan jou te geven, maar het is ook een keuze. Ja. Wil je inderdaad opnieuw van God de liefde ontvangen? Ja. En van lieverlee is het gegroeid. En dat heb je allemaal beschreven in dit boek, Vervlogen Dromen en Vervulde Beloften. En daar las ik iets in, want je zei net over bidden voor je man. We bidden voor Johan dat hij in staat zou zijn begrippen, namen, gezichten, historische verbanden te onthouden en associaties te leggen. Zijn familie te kennen, weer gevoel voor humor zou krijgen, flexibel in zijn denken zou worden, het grotere geheel zou kunnen zien, zijn kinderen en hun levensverhalen zou kennen, zijn buren zou kennen, zou kunnen onthouden waar hij woonde, zich zijn vakanties zou herinneren, opnieuw zou leren lachen, opnieuw zou leren voelen, opnieuw zou leren huilen, zou leren hoe je om iets vraagt, zou leren zeggen dat hij ergens spijt van had, zou leren vragen hoe het met iemand gaat, mij opnieuw zou leren kennen. Nou, ik moet je zeggen, toen ik dat las, toen kreeg ik wel tranen in mijn ogen. Toen dacht ik, ja. Bij het schrijven heb ik ook tranen in mijn ogen gehad, hoor. Het kwam van een hele diepe plek. Ja. En nu weer zie ik. Ja, ja, ja. Omdat juist als je de dieptes ingaat en de nieuwe liefde leert ontdekken, dan heb je iets wat steviger is en standvastiger dan wat dan ook. Ja. En natuurlijk dat stukje herkenning naar mij vond ik heel belangrijk. Maar dat was eigenlijk iets wat heel bijzonder was. Zelfs in de periode dat hij ons niet heel goed kende. Op een dag een van mijn buurvrouwen vroeg aan mij van, Caroline, herinnert hij wie Jezus is? En dat vond ik een spannende vraag, omdat het is vrij abstract. Als iemand heel weinig woorden heeft, dan hoe beschrijf je zoiets van wie is Jezus? Ja. Maar op een dag heb ik de stoute schoenen aangetrokken en hem gewoon de vraag gesteld van wie is Jezus?
En hij antwoordde van een plek wat helemaal niet met zijn verstand te maken had, maar het was van geest naar geest. En hij zei, Jezus is de Zoon van God. En het was zo'n diepe beschrijving, omdat het is best een gecompliceerd antwoord als je het zo neerzet. Eenvoudig, maar wel gecompliceerd. Ja. Maar dat gaf ook hoop, dat daar iets anders aanwezig was van diepgang, wat niks te maken had van, oh, ik ga het even vasthouden. Ja. Maar wel vanuit Gods geest, in zijn geest, wat nog steeds aanwezig was. Ja. Hoe zie je leven voor je? Hoopvol, nog steeds. Anders. Ja, met het toename van de jaren, dan heb je natuurlijk een heel andere leven wat je krijgt, ontwikkelt. Maar destijds hebben we ons ingezet om met jongeren te werken en dat doen we nog steeds. Dus wat dat betreft is er heel veel perspectief. Ben je getekend door het leven? Mijn dochter heeft het op een gegeven moment heel mooi gezegd. Zij zei van, mam, je hebt heel veel littekens, maar God heeft ze omgezet als medailles, eremedailles. En daar zijn momenten waarin we dachten, de tranen houden er nooit meer op. En toch zijn ze omgezet als iets heel kostbaars. Want hoe verander je nou je verdriet in vreugde? Door het verdriet bij God te brengen. Dat ondanks de diepgang van de valleien waar je doorheen zou kunnen gaan, dat er nog steeds een liefhebbende God aanwezig is die zegt van, ik kan je helpen, ik kan je ook de steun geven. Ik denk de diepste vervulde belofte wat ik mijn leven ook getekend heeft, is het feit dat God beloofd heeft om ons nooit te verlaten. Ja. Dus daarin, als je vertrouwen op hem stelt, dat je toch de houvast hebt dat hij wel vroeg of laat, en soms is het later dan vroeger, wel iets moois van gaat maken. Dus dat stukje hoop wat dwars door alles heen komt. God is aanwezig, ook de hoop en ook de vertroosting. De vertroosting die ik zelf ontvangen heb van God, kan ik nu ook doorgeven aan anderen. Geweldig. Ja. Je bent een mooi mens. Dank je. Ja, dank je dat je wilde vertellen over de hoop die in je leeft en je prachtige boek. Ik heb er met plezier in gelezen. Ik heb twee cadeautjes voor je. Kracht voor elke dag. Een prachtig dagboekje, goud op snee, zoals het heet. Met allerlei mooie foto's. En hier staat toevallig voor deze dag doorgaan. Nou ja, dat heb je laten zien dat je dat, dat doet. Mag ik je dat als herinnering aan deze uitzending geven? Heel mooi. En ik heb iets gedaan. Want ik hoorde wat rammelen en dat is je sleutelbos. Die herken je wel, hè? Ons moederdaggeschenk. Oh, prachtig. Moet je kijken, dit is in Nederland gemaakt, handgemaakt. Je ziet het, mooie heel kralen, mooi. Echte. Met het kruisje erbij. Het kruis, het teken van hoop. Ik hoop dat dat je met een verrijkte sleutel. Waarom heeft vrouw altijd zoveel sleutels? En waarvoor vinden ze die nooit helemaal onderin het tasje of nooit? Precies, ja. Oké. Okay. Nou, dit rammelt meer. Okay. Hartelijk bedankt. Prachtig genoeg. Enorm fijn dat je hier was. En dit is een mooi moederdaggeschenk. Op onze website kun je zien hoe je je vrouw of je moeder kan verrassen met dit geschenk. Hartelijk dank nogmaals, Caroline. Bobby Schuller komt naar Nederland. Je kent de Hour of Power. Ook een jonge Amerikaan die zoveel te zeggen heeft. En misschien, want heel veel mensen hebben zich al opgegeven, jongeren en ouderen, ben jij er ook bij.